In de slavenhandel heeft Zeeland een belangrijke rol gespeeld. Van de 600.000 tot slaafgemaakte Afrikanen die door Nederlanders zijn verhandeld, is de helft door Zeeuwse schepen naar Amerika gebracht. Dat is een pijnlijke geschiedenis, maar wel een die alle aandacht verdient. Omdat het de geschiedenis van ons allemaal is, waarvan de gevolgen zichtbaar en voelbaar zijn, tot op de dag van vandaag. Dankjewel. Ja, de Middelburgse Commerciecompagnie hield zich bezig met driehoekshandel, voornamelijk vanaf het midden van de 18e eeuw. Heel veel schepen vertrokken dan vanuit Middelburg, helemaal volgeladen met goederen, naar de kust van Afrika. Daar werden die goederen geruild tegen mensen, maar ook tegen ivoor en goud. En als die ruilgoederen op waren, dan was het schip ongeveer geladen met 300 gevangenen. En daarmee werd de oversteek gemaakt over de Atlantische Oceaan. In juli 1762, na een overtocht van 2 maanden, die de Afrikaanse gevangenen in helse omstandigheden moesten doorstaan, kwam ook het MCC-schip de Enigheid aan op de Caraïben. De kapitein die merkt dan op in zijn brieven naar de directeuren in Middelburg dat het heel erg druk is in Suriname. En dat is slecht voor de handel, zegt hij. Dus hij zeilt verder. Hij zeilt naar de volgende kolonie en dat is Berbice. Hier zien we de kaart van Suriname. En ten westen van Suriname ligt de kolonie Berbice. En die kolonie die zien we hier terug groot weergegeven. En die begint hier rechts met Krabbeneiland, gelegen in de monding van de rivier de Berbice. En het is een hele kronkelige rivier. En het duurt ook behoorlijk lang voordat er eindelijk hier het Fort Nassau opduikt. En daar zal de veiling worden gehouden van het schip de Enigheid. Om een veiling te kunnen houden moest het natuurlijk wel zo zijn dat de koopwaar, in dit geval de levende koopwaar, mensen dus in goede staat zijn. En dat was natuurlijk niet het geval bij mensen die zo lang hebben opgesloten gezeten in een hele kleine ruimte. Dus je ziet dan dat de kapitein voedsel inkoopt, bananen zijn er bijvoorbeeld bij, vers vlees. En de mensen moeten ook bewegen. Hun huid wordt ingevreven met palmolie. En ondertussen worden de voorbereidingen voor de veiling getroffen. En daar zijn dan ook weer de veilingverslagen van bewaard gebleven. Als eerste werd er verkocht een man. 1 man verkocht aan plantage Prinses Carolina voor de prijs van 470 gulden. Nou, de volgende is een vrouw. Zij wordt ook verkocht aan dezelfde plantage. De prijs is iets lager, 400 gulden. En in totaal zijn die dag dus 121 mensen verkocht voor een bedrag van 54.270 gulden. Er waren zo'n 50 mensen aanwezig bij de veiling en potentiële kopers dus. En die werden getrakteerd op wijn en bier en tabak en pijpen werden er uitgedeeld. En daar is het bonnetje van bewaard gebleven. Dan zien we dat er bijvoorbeeld 32 flessen witte wijn doorheen zijn gegaan, 11 flessen rode wijn, 44 flessen bruin bier, 4 dozijn pijpen en 2. Van zo'n veiling weten we dus meer over de Europeanen die daarbij aanwezig waren. We weten de namen van de kopers, we weten de namen van de plantages, maar we weten eigenlijk niks over de mensen die er verkocht werden. We weten niet hoe ze heten. Ze hadden geen nummer, ze zijn niet te herleiden tot bepaalde plekken. We weten dus niet van welke schepen ze kwamen, uit welke gebieden ze ooit zijn gekocht in Afrika en ook niet waar ze zijn terechtgekomen. Ze blijven anoniem. Toch weten we wel iets. Want in het archief worden ook stukken bewaard over de plantages waar de slaafgemaakten diep in het binnenland terechtkwamen. Dit is de verkoopvoorwaarden en een boedelinventaris van een plantage uit Suriname.
plantage uit 1731 die te koop wordt aangeboden. En er wordt dus een soort advertentietekst geplaatst om kopers te lokken. En daar kun je dus zien wat zo'n plantage om het lijf had. Heel veel gronden waar in dit geval suikerriet wordt verbouwd. Ook een aantal koffiegronden. Maar ook het kookhuis waar de suikerriet werd gekookt. Natuurlijk het huis van de eigenaar zelf. En dan op bladzijde 7 volgen de slaafgemaakten zelf. Want zij worden samen met de inboedel, zij zijn de inboedel, verkocht. En heel bijzonder is dat in dit geval ook hun namen zijn afgebeeld. Dus we zien Adriaan officier, vervolgens zien we 2 kuipers, Pedro en Kodjen. Daniel, hij is een timmerneger. Abraham, een dramsteilder. En dan zien we dat er 28 mannen, 26 vrouwen, 14 jongens en 7 meisjes op deze plantage woonden en werkten. Na de verkoop van de slaafgemaakten kocht de kapitein van de Enigheid goederen aan voor de thuisreis. Suiker, koffie en tabak, die in Middelburg opnieuw met flinke winst werden verkocht. Vrij snel na de veiling van de slaafgemaakten werden de directeuren van de MCC via hun correspondent op de hoogte gebracht van het resultaat. Die brief heeft hij gericht aan de directeuren van de MCC. Het was ook zijn taak om verslag te doen, om die directeuren op de hoogte te houden. En die brief die heb ik hier. Hij zegt, de slaven zijn publiekelijk verkocht tot de kapitale, ja hoogvliegende prijzen, waarmede ik de eer heb u weledele van harte te feliciteren. Als je vandaag de dag naar deze stukken kijkt, kun je bijna niet voorstellen dat op deze manier met mensen werd omgesprongen. En ook de felicitatie is vandaag de dag moeilijk te bevatten.